Mijn DJ-naam is Goldfish. Waar ik mee ga beginnen, dat is een nummer van Jim Reeves. Nee, dit is foute boel. Dat noemen ze een beginfoutje. En waarom heet jou DJ Goldfish? Nou, meestal als je dus op een internetzender zit, dan draaien ze dus met een nickname. Toen zeiden ze tegen mij, heb jij geen nickname? Ik zei, wat is dat? Nou, ik heb toen op internet is van alles te vinden. Dus toen kwam ik hier bij Goldfish terecht. Nou, en dat vond ik dus wel een leuke nickname. Hij is hier echt al een klein beetje beroemd in Harlingen. Want hij heeft ook nog een zender, een internetzender. En daar kan je ook op luisteren wat er allemaal aangevraagd wordt en wat hij allemaal speelt. Helemaal fan.